Je vindt het verschrikkelijk dat er mensen in jouw spel omregen. Dat is dan net, het is net te leeuwen. De inwoners van Frenscher hebben stade gewoon geen haar nocht van het grote tal inbraken. Ze wie het alroene wieken werraak in de omjouwing van sporthal de Treien en de 6 Bierenmerwij. Ook de gemeente wil dat het ophoudt en stuurde haar inwoners een brief met adviezen. Dus iedereen had van de week een brief in de bus gekregen. Daar staan een aantal van die voorbeelden niet wat men dwang kan. En van nou komende maand hebben we een actie dat mensen hier aan de balie een tijdschakelaar op heli kennen. Dat ze zeg maar, het licht aan en uitdwang kennen als ze er zelf net binnen. Dat is preventief, maar als het bekend wordt dat deze maatregel getroffen is, zou het dan nog helpen? Nou, wij denken wel, in zijn algemeenheid is het zo dat de weer lucht brandt, dat inbrekers dan even verder rennen. Ondernemer Marijke Ierdema is blij met het initiatief, maar wil ook dat de politie meer in actie komt. Kwartlien waarin haar pizzeria nog inbrutsen. Ja, toen hingen ze aardig wat rotsen achterlitten, in de kassen hingen ze inbrutsen. En ja, uw drankvoorraad uit de koelingen hellen. En ja, toen kwamen we dus achter en toen hingen ze het hok inbrutsen. En daar hebben ze vleeswaren en dergelijke uit de vriezers hadden. Er is ook bij jou thuis inbrutsen. Ja, ze zijn echt van boven naar beneden, hebben ze alles uit de kap hellen. En ja, daar is ook behoorlijk wat stijl. Ja, een soort van wie? Ja, er is volle waardevolle spullen binnen stijl, sieraden en jild, 2 jild van de been. Ja, gewoon heel volle waardevolle spullen die we net graag kwijt willen, die hebben ze meegenomen. Hield dit meer de pierren van de inbraken hier in Frenscher, ze dat ze een vermoeden hebben waar achter de inbraken zitten. Er zullen zelfs foto's en namen circuleren op internet. Doch door ze geen onjefte te dwan bij de politie. Ze binnen benauwd voor represailles. Wel willen ze dat de politie meer actie onderneemt, zodat er eindelijk een einde komen kan aan deze inbraken. We zitten gewoon net stil. Wij zijn gewoon dagelijks met deze inbraken bezig. En dat resulteert dan in de zaken dat wij op dit moment juist een jongetje-jarige Frenscher aangehouden hebben. De 20 januari hebben we er 2 aangehouden die in verband gebracht worden met dezelfde inbraak in de Seksbierenstraat in Frenscher. Dus wij doen u stjonk aan de best om de mensen achterover te lopen die er mogelijk verantwoordelijk voor deze inbraken binnen. Je mag aan einde komen, ja natuurlijk. Ja, dat is voor geen goed dat er zoveel inbraken in deze gemeente binnen.